Nou, voorzitter, die rechtszaken zijn niet een bijproduct van dat de NAM, Shell en Exxon eruit zijn getrapt, maar raken de kern van waarom die schadeafhandeling, die nog steeds losstaat van die versterking, faalt. Omdat de overheid, de staat, door haar politieke keuzes bewoners wantrouwt. En er moet een aanpak komen met dat vertrouwen. En de vraag is of u, via de voorzitter, de premier, nog het vertrouwen heeft van de mensen waar het om gaat. Die jarenlang in een hel hebben gezeten door dit kabinet. De minister-president. Ja, maar ik ben het hier, vind ik het iets te extreem gesteld. Het is natuurlijk niet zo dat bij de overdracht aan het IMG en vervolgens het schadeprotocol van 2018... Laten we dan ook wel vaststellen, dat hebben we ook nog gedaan in het debat in januari vorig jaar, dat daarmee de schade en het vaste bedrag, dat daarmee de schadeafwikkeling wel degelijk in heel veel gevallen veel sneller gaat. En ook de omkering van de bewijslast daarbij van belang is. Maar dat het dilemma is dat als je iets wat privaatrechtelijk liep via de NAM daar weghaalt, en het wordt bestuursrechtelijk bij IMG, dat dat inderdaad kan leiden tot rechtszaken. En we proberen dat te minimaliseren. Dat is een dilemma. Een tweede dilemma schets ik over de versterkingsoperatie net. Dat de keuze vanuit veiligheidsperspectief om de onveiligste huizen eerst te doen, dat dat ook weer leidt tot mensen die zeggen, ja, dan wordt mijn straat meerdere keren overhoop gehaald. Nou, daar wordt nu aan gewerkt om te kijken hoe je dat kunt versimpelen en vereenvoudigen. Dus het is ook niet zo dat hier één rechte route was om het meteen goed te doen. Die was er niet. Ik zeg alleen de optelsom, dat is mijn reflectie die ik net gegeven heb, vind ik het onvoldoende wat we met elkaar hebben kunnen bewerkstelligen. Mevrouw Bikker. En daarom zitten we hier, staan we hier. Mevrouw Bikker. Ja, voorzitter. Ik denk dat collega Boulakjaar net terecht opmerkte. Laat het schild zakken en laat zien wat dat met u gedaan heeft, minister-president. Als we nu het hele rapport pakken en kijken naar 1963, waar deze constructie begon, dan is het achteraf een wortel geweest waarin het geld telkens weer voorrang heeft gekregen boven de veiligheid, boven de gezondheid, boven het veilig kunnen wonen, eigenlijk de sociale grondrechten zoals we die kennen in de grondwet voor Groningers. En als ik dan de minister-president, voorzitter, in het eerste blok wil uitleggen hoe dingen destijds toch ook wel logisch waren of misschien achteraf te betreuren, dan voel ik daarin niet hoezeer hij dat die scheefgroei tot in het diepst van zijn tenen ervaart, dat dat op al die beslissingen anders had moeten uitpakken. En dat is wel wat ik in het blok reflectie toch breder van de minister vraag. Dat gaat voor zijn kabinetsperiodes uit. Dat begint in 1963. Dat begint in het niet beleggen van als er twijfels zijn, ook bij wetenschappers, ze werden aan de kant geduwd. Er is doorgedrukt. Dat begint ermee dat de olies wel dingen wisten en het niet deelden, omdat ze uit waren op winst. Dat begint ermee dat er op ambtenaren zijn op economische zaken die lekker gaan dineren met de olies en daar de afspraken maken. Daar gaat het mis. En wat vindt deze minister-president daar dan van? Minister-president. Ik heb eerder gezegd, 1963, we dachten het is iets heel moois en het eindigt in een nachtmerrie. In alle opzichten, voor Groningers. Ik heb daarnet de voorbeelden ook van proberen te benoemen. En als je door die hele periode heen kijkt, voor de staat was het natuurlijk van belang, een soort rode lijn door al die jaren heen, wordt dat geld wat eruit komt dan goed besteed. En mevrouw Beckerman noemde gisteren voorbeelden waar dat geld ook goed aan is besteed, maar buiten Groningen, soms ook wel in Groningen, maar vaak buiten Groningen. En twee, op een of andere manier zorgen dat het gas ook beschikbaar is. En wat het rapport laat zien is dat daarmee die financiële kant veel te dominant is geweest. Dat er een veel te veel intimacy, heet het slecht Nederlands, intimiteit ontstond tussen het ministerie en de oliemaatschappijen. En daar zal ook de staatssecretaris daar nog iets naders over zeggen bij EZK, wat dat ook betekent voor dat ministerie zelf. Maar ook voor ons als overheid, hoe je omgaat met situaties waarin er dreigt een soort gesloten winkel te ontstaan, waarin je niet meer in staat bent om anderen daarbij te laten. Maar we tikken allemaal anders. Ik ben niet iemand die snel de tranen laat zien of... Maar wat ik net vertel, en ik geloof mevrouw Bikker ook niet, dus laten we elkaar daar ook niet proberen in te stimuleren. Maar wat ik net beschrijf over mijn bezoeken, et cetera, dat heeft mij diep geraakt. En ik hoop dat mevrouw Bikker dat wil aannemen. Ik doe dit werk toch met mijn hele lijf 24 uur per dag, omdat ik het goede voor Nederland wil. Dank. En dat niks zo erg is als dan blijkt dat de overheid en in de afgelopen 12,5 jaar onder mijn leiding
dingen heeft gedaan of vervolgens probeert te corrigeren en dat mijn conclusie moet zijn, het was te weinig. Dat vind ik verschrikkelijk, niet voor mezelf, dat vind ik verschrikkelijk omdat ik hier niet voor mezelf sta. Dus we staan hier geen van alles voor onszelf, maar omdat we proberen dit mooie land verder vooruit te helpen. En een basale afspraak tussen staat en burger, namelijk je houdt elkaar veilig, niet hebben kunnen, onvoldoende hebben kunnen nakomen. Tegelijkertijd wil ik ook een beetje te verdedigen dat er niet helemaal niets is gebeurd in die jaren. Natuurlijk, er zijn ook dingen wel gebeurd, maar per saldo, en dat was de reflectie die gevraagd werd, te weinig. En een volle tribune hier met bussen, mensen uit Groningen, dat dat nodig is, ik vind dat verschrikkelijk. Dat is een falen van ons als politiek. Dat mag helemaal niet gebeuren en ik wil dat corrigeren. Dank. Kijk even naar de leden. Het verzoek om de interrupties wat korter te houden. Want met het oog op de tijd worden de interrupties ook steeds langer. Dus probeer wat compacter uw vraag te stellen. Dank u zeer. Mevrouw Bikker. Ja, voorzitter, dank aan de minister-president dat hij dit kijkje nu wel geeft. En ook, wij hebben allemaal onze verschillende woorden, dat los daarvan. Maar waar het me om gaat, kijk, ik ging naar dit debat toe gisteren omdat ik allermeest wil dat de mensen die het diepst in de ellende zitten, die een gescheurde mestkelder hebben en niet weten hoe daaruit te komen, die ervaren dat hun kind niet zeker weet of het veilig slaapt, dat die denken, ja, ze zijn er voor ons in Den Haag. Maar als wij niet tot in het diepste onze vezels voelen wat daar mis is gegaan, dat geld telkens weer boven volksgezondheid en boven veiligheid gaat, dan is die oplossing niet te verwachten, die cultuuromslag niet te verwachten. En daarom, voorzitter, op welke manier komt die cultuuromslag er nu volgens de minister-president? Minister-president. Ja, en dat is ook deels, en daar wil ik toch, want ook, daar wil ik ook graag, omdat hij natuurlijk staatssecretaris van het departement is, ook de staatssecretaris is over zeggen, maar dat raakt dus ook andere onderwerpen die op dit moment actueel zijn. En zonder die nu allemaal helemaal in detail op te nemen. Maar dat we zeker weten dat als de volksgezondheid aan de orde is, of het leven van mensen, dat we op dat moment niet eenzijdig de focus hebben op één aspect. Dat betekent voor een ministerie dat je dus ook breed in de samenleving moet staan. Dat geldt voor AZ, dat geldt voor VWS, maar dat geldt zeker ook het ministerie van EZK. Daar zal Hans, daar ga jij dadelijk nog verder dieper op in. Dat je niet alleen met bedrijven praat, maar ook met maatschappelijke organisaties. Dus ik dat zelf ook probeer te doen. Dat je probeert ook met je werkbezoek en alles wat je doet, dat breed te doen en niet één in de lobby van één belang terecht te komen. Waarbij ik wel, zeg ik ook maar bij tegen die omzicht, open blijf staan, ook voor de grote ondernemingen in Nederland, omdat zij bijdragen aan onze werkgelegenheid en onze internationale positie. Dat is geen lobby. Dat is de taak die je hebt als premier om ervoor te zorgen. En zeker ook in het buitenland, dan is het wel lobby die punten soms meenemen om belangen van bedrijven in het buitenland te vertegenwoordigen. Omdat anders andere landen dat doen en ze dan weggaan. Ja. Een aantal zijn er al weg. Maar goed, dat is niet wat mevrouw Bikker bedoelt. En dat is voor mij essentieel. Dat mensen moeten kunnen weten dat als er een ramp ergens ontstaat, een milieuramp of een gezondheidsramp, dat wij dan niet kijken naar het belang van een bedrijf, maar dat we kijken wat is het belang op dat moment van de bevolking. Dat vraagt, dat zeg ik er wel bij, ook tegen de achtergrond wat we hier bespreken, echt ook op punten om een cultuuromslag. Dank en daar wel. Werken we aan. Ja, nog afrondend, mevrouw Bikker. Ja, voorzitter, dat vraagt zeker een cultuuromslag. Want als ik kijk naar 2012, 2014, dan zie ik ook de inmenging van financiën. En dat die in de eerste keer zeggen, nee, kan niet, weten we allemaal van financiën. Maar dat daar niet ingevoeld wordt wat de gevolgen zijn voor mensen. En dat we nu opnieuw merken dat Groningers bij alles wat wordt voorgesteld denken, kosten wat kost of doen wat nodig is. Zullen ze er wel echt voor ons zijn? Dat heeft alles te maken met die cultuur. En dat is niet alleen waar ik bij staatssecretaris Velbrief op teruggekomen, maar juist telkens bij deze premier. Want hij moet daarin al die ministeries aanvuren. Helemaal eens. En mevrouw Verder stelde er ook een vraag heel specifiek over kost wat het kost en doen wat nodig is. En daar zal dadelijk ook Velbrief op ingaan. Maar feitelijk zal hij bevestigen wat mevrouw Verder daar zei. Dat is essentieel. Dat is een mooi bruggetje naar mevrouw Verder. Nee, sorry. Ja. Nee, maar dan verpest ik het. Maar stelt, heeft u de vraag nu aan financiën gesteld? Is dat anders? Over de cultuuromslag. Nu, in het kabinet. Ja. Wij hebben in het kabinet heel lang gesproken over deze kabinetsreactie. En we moeten daarover doorpraten. En ik ga ook in het kabinet terugpraten over dit debat. Terugrapporteren. Dat gaan we samen doen. Aanstaande vrijdag en de weken daarna. Dit is heel heftig. Dit debat vind ik heel heftig. En om een zeer goede reden. Dus in die zin helpt dat ook. De verbreding ook naar andere departementen is een van de inzichten die ik uit dit debat ook meeneem. Dat je niet moet aannemen dat dat vanzelfsprekend goed gaat. Kijk, de meeste departementen hebben gelukkig breed contact in de samenleving. Maar ik kan u verzekeren dat ik dat 100% zeker op mijn lijstje heb staan voor aanstaande vrijdag. Als wij samen terugrapporteren over dit debat. Mevrouw Verder, CDA. Ja, dank voorzitter. Ik ben wel blij met de woorden net, een stukje inkijk, omdat ik namelijk geschrokken was van de initiële reactie op de reflectie.
Ik vond het namelijk nogal technocratisch. En ik denk dat de mensen op de publieke tribune niet 's avonds naar bed gaan met het idee... Ik verwijt het de premier dat de interventies niet zijn gelukt... en dat de opvolging van de verwachtingen niet goed is gemanaged. Ja. Want ik zei gisteren al, wat het meest zeer doet... is dat als je hulp nodig hebt en je vraagt om hulp... van iemand waarvan je had verwacht dat hij naast je staat en dat hij jou beschermt... dat je dan terugkrijgt, dat je wordt tegengewerkt... En wordt genegeerd. En dat leidt tot het gevoel van... ik doe er blijkbaar dus niet toe. Dank, dat heeft u aangegeven in uw bijdrage. Ja, en wat ik heel graag van de minister-president wil horen is... op dat aspect, hoe voelt de minister-president zich op dat aspect... nou persoonlijk verantwoordelijk daarvoor? De minister-president. Dat gaat om cultuur, hoe wij met mensen omgaan... hoe we er als overheid zijn voor mensen... Ik heb het vaker gezegd, mensen vergeven een fout besluit. Maar twee dingen vergeven mensen niet. Als de politiek geen besluiten neemt. En twee, als wij als politici de mensen niet zien staan. En niet voor hen zijn. Als zij het gevoel hebben, ik ben een nummer, ik tel niet mee. Ach, gaat u even aan de kant, want ik ben op weg naar een volgende vergadering. Dat is dodelijk voor vertrouwen op politiek. En bij mijn bezoeken aan Groningen heb ik dat in ogen van mensen niet altijd, er waren ook mensen waar dingen gelukkig goed gingen. En ik wil dat ook blijven zeggen naar alle mensen met die uitvoering bezig zijn, dat er ook fantastische dingen wel goed gaan. Maar ook heel veel mensen gezien die het gevoel hadden, op essentiële momenten waren jullie. En dan kijken ze mij er natuurlijk in eerste plaats op aan als vertegenwoordiger van de overheid. Want ik ben er op dat moment. Waren jullie er niet voor mij? En dat heeft gevolgen voor mij, voor mijn baan, voor mijn kinderen, et cetera. En dat, voor mij is het basale sociale contract... de normen en waarden tussen ons als politiek en de samenleving. Dat je mensen wel ziet staan, dat je altijd mensen in de ogen kijkt... altijd bereid bent naar ze te luisteren. En daarom zitten wij, we zitten hier, waarom zouden we hier anders allemaal zijn... met 100 uur per week en alle gedoe en social media wat we over ons heen krijgen. Dat doen we omdat we dit ten diepste voelen. Dat voelde ik in uw betoog gisteren, dat wij er iets kunnen betekenen voor die samenleving. En als dan die samenleving terug zegt, je zag me niet staan... dat vind ik een ontzettend... brevet van onvermogen en voldoende. Ja. Mevrouw Verder. Ja, voorzitter, daar ben ik het helemaal mee eens. Maar dan komt wel de vraag in mij op... als de minister-president dat werkelijk zo beleeft en doorvoelt... hoe kan het dan dat er een parlementaire enquête voor nodig is... om tot die reflectie te komen? Omdat de noodkreten van de Groningers moeten toch ruim voldoende zijn geweest... om ook tot die inzichten te leiden. Ja, maar dat waren ze ook zonder de enquête. Die enquête heeft een enorme meerwaarde... omdat die heel gestructureerd laat zien de verschrikkingen wat er gebeurd is... en ook wat er precies moet gebeuren voor de opvolging. Maar dat zou ik toch willen wegnemen, de gedachte dat zonder enquête we dat niet zagen. Dit zien we natuurlijk al jaren. Mag ik nou één voorbeeld noemen? De machteloosheid als je door Groningen rijdt, dat je denkt, er moeten meer witte busjes rijden. Niet zaakopnemers, maar mensen die bezig zijn huizen te versterken of huizen of schade te repareren. Wat je wilt zien als je dus morgens om 6 uur bent, is dat al die werklui bij een benzinepomp laatst eerst een kopje koffie halen om vervolgens naar een klus te rijden. En mijn frustratie is dat zo lang te weinig gebeurde. Eén voorbeeld. Maar het is niet zo dat daar de enquête voor nodig was. Wat die enquête indringend laat zien, is de samenhang, ook vanaf 1963, en de richting van de oplossing. En daar doen wij ons voordeel mee in de kabinetsreactie. Ja. De heer Van Wijk, tot slot, mevrouw Verder. Ja, tot slot. Ik hoorde de premier net zeggen, ik wil onderdeel zijn van de oplossing. Dat betekent impliciet ook dat u aan de Groningers vraagt om vertrouwen in u te hebben. En ik zou heel graag meer willen horen hoe de premier dat denkt te gaan doen. Maar ik zou hem vooral ook willen aanmoedigen om sneller dan wat nu gebeurt... niet dit soort vragen technocratisch aan te vliegen, maar op menselijk vlak. Want ik vind dat we daar erg hard ons best voor moeten doen om die kant van u te zien vandaag. Ja. Oké, en dat kan ook een beetje een stijlverschil zijn, dat ik misschien de emotie niet heel erg op de... En dan helpt het de vragen van u en mevrouw Bik en anderen om mij uit te dagen daar meer van te laten zien. En daar leer ik ook van. Waar het betreft vertrouwen. Ik ga niet nu vragen aan Groningers om mij te vertrouwen. Of het kabinet of ons als politiek, want het vertrouwen is min 100.
Ik kan alleen uitspreken wat ik wil. En dat is onderdeel zijn, helpen dit op te lossen. En wat ik al zei, mijn betoogje net, ik hoop dat dat op termijn zal leiden tot enig herstel van vertrouwen. Maar het laatste wat ik nu kan maken, of we, is tegen Groningen zeggen, vertrouw ons. De heer Van Wijngaarden, VVD. En dan de heer Stoffer, die is ook nog niet aan het woord geweest. En dan mevrouw Van der Plas en mevrouw Teunissen. Is dat de goede volgorde? Ja? Want ik zag de heer Stoffer, daar stond al heel lang daar. Ja. Dat zie ik dan weer vanuit mijn stoel hier. Het maakt u niet uit. Nou, allereerst de heer Van Wijngaarden. Ja, de minister-president is de ploegleider, het boegbeeld van de club. En als die langskomt of je spreekt hem en die wekt verwachtingen en die komen vervolgens niet uit, die worden niet waargemaakt, dan doet dat iets met mensen. De minister-president heeft daar net zelf ook op iets over gezegd, maar dat was nog vrij algemeen. Welke verwachting die hij zelf heeft gewekt en die hij in zijn ogen niet heeft waargemaakt, betreurt hij het meest? Ja, bij zo'n bezoek aan Groningen is niet dat ik op dat moment iets toezeg. Dat is mijn positie helemaal niet. Ik probeer natuurlijk vanuit mijn rol als, zoals ik hem staatsrechtelijk net benoemde en beschreef, er te zijn, zodat ik snap wat er speelt, zodat ik beter in staat ben ook in Den Haag mijn werk te doen. Maar het is indirecter. Het is indirecter, omdat als je er bent, mensen natuurlijk denken, oh, de baas is er. En dan kan ik wel zeggen, ja, formeel hebben we helemaal geen baas. Maar dat is wel hoe mensen het zien en waar ik ook niet voor wegloop. Dan denken ze toch de baas is er. Dus dan gaan er dingen veranderen. En als dan de conclusie is, na alles overziende, ja, we hebben dingen gedaan, maar het was niet genoeg, dan is dat dus ook mijn failure, mijn falen. Maar het zit er niet op een concreet moment. Ik heb toen beloofd zus en dat is dan net niet gebeurd. Want dat is ook niet mijn positie als ik in Groningen ben. Maar dit is hoe het voor mij, laat ik dan maar zeggen, hoe het voelt voor mij. En wat ik echt veel erger vind. Het zou veel minder erg zijn als ik een concreet iets beloofd had en het lukt net niet. Weet je, dan kun je het nog uitleggen. Maar de basis is er, dus het gaat veranderen en het verandert niet. Of onvoldoende. Dat is eigenlijk erger. Heer Van Wijngaarden. Precies. En ik denk ook, de minister-president geeft in zijn antwoord ook aan. Daardoor zag iedereen, was de perceptie, het is chefzaggen. De vraag is ook aan de minister-president nu hier, was het dat voldoende? Maar ook vooruitkijken. De minister-president refereerde net aan, ja, we zijn een structuur aan het optuigen voor hoe we het gaan doen. Maar hoe gaat hij zelf ook zorgen voor dat het voldoende chefzaggen ook blijft? En hoe worden wij ook als Kamer geïnformeerd over wat die structuur wordt? Want daar bestaat nog ontzettend veel mist over. En dan verwijs ik ook naar de vragen die de heer Omtzigt daarover heeft gesteld. Ja, daar gaat de heer Velbrief zo nader op in. Maar één aspect daarvan is gewoon in het kabinet. Ik zou ook willen vragen, laat dat aan het kabinet. Maar wij gaan binnen het kabinet de meest betrokken bewindslieden nu op een zeer regelmatige basis bij elkaar zetten. Onder mijn leiding, voorbereid door mij en Velbrief. Zodat we alle follow-up kunnen doen op de acties die er liggen. Nog veel strakker dan we deden dat al op allerlei mogelijke manieren. Het was al een vast agendapunt in onderraden. Maar dit is nu zo'n ambitieuze aanpak. Het is een laatste kans, dat gaan we doen. En laat me één ding verzekeren. Er zijn in de afgelopen jaren in het mooie land twee dingen verschrikkelijk fout gegaan. Twee echt hele grote dingen. En dat is het schandaal met de kinderopvangtoeslag en dat is Groningen. En zolang ik hier mag staan, zitten en doen, kunt u één ding van mij aannemen. Dat laat ik niet meer los. Ik wil die problemen helpen oplossen. Niet door het bij Velbrief of Aukje de Vries of andere ministers weg te halen en het allemaal zelf te gaan doen. Dat slaat nergens op. En dat is ook fysiek en onmogelijk en is ook helemaal niet nodig. Maar door er constant bij te zijn, mee te denken en te helpen om ervoor te zorgen dat we die problemen... Nou, Aukje de Vries is heel druk bezig met staatssecretaris van Toeslagen en Douane met de versnelling daar. Maar dat geldt dus ook voor Groningen samen met Hans Velbrief. Heer Stoffer, SGP. Ja, voorzitter. De volgorde maakte mij niet zoveel uit, maar ik kan mijn vraag ook nu stellen inderdaad. Voorzitter, ik heb de minister-president horen reflecteren. En dat is natuurlijk aan hem hoe je een reflectie ook zelf weergeeft en meemaakt. En dat is terugkijken. Ik zou heel graag vooruit willen kijken, want ik hoor de minister-president nadrukkelijk zeggen, ik wil door en ik pak mijn rol. En ik hoor nu zojuist op vragen van collega's wel een aantal zaken. Ik denk, ja, ongeveer. Maar zou de minister-president voor mij heel concreet kunnen maken? Niet alleen voor mij, ook voor de Groningers. Dat we heel concreet weten van waar kunnen de minister-president, als hij inderdaad doorgaat en zijn rol pakt, de komende periode op afrekenen. Ja. Dat dit plan is getekend niet alleen door Hans Velbrief. Er staat ook mijn handtekening onder. Dat betekent niet dat ik het zelf allemaal kan uitvoeren naast andere verplichtingen. Dat betekent wel
dat wij nu maten zijn op dit onderwerp. Dat betekent dat in het kabinet, in Groningen, als er zich problemen voordoen, Groningen moet kunnen rekenen dat ik nog meer dan ik dat al gedaan heb, er ben om ervoor te zorgen dat problemen worden opgelost. Als een bepaalde, want in die 50 punten zullen er ook punten zitten waarvan we zeggen in praktijk werken ze niet zoals we gehoopt hadden. Dat we dan niet doorrennen en denken, nou ja, we hebben helemaal zo afgesproken. Nee, dat we heel snel bij elkaar zitten en dat oplossen. We zijn gezegend met de man die hier rechts van mij, links vanuit u bekeken zit. Die met een grote maatschappelijke en politieke ervaring hieraan werkt. Waar ik grote bewondering voor heb. En ook in de afgelopen weken hebben wij samen hieraan getrokken. Ook bij bezoek in Groningen in april. Samen op werkbezoek geweest in maart. Ik ga zelf alleen op werkbezoek in juli. Maar ook zullen we dat vaker samen doen. Samen die BWO's voorbereiden. Samen ervoor zorgen dat ieder van die 50 punten wordt uitgevoerd. De heer Stoffer. Voorzitter, die waardering voor de heer Veilbrief, die is er zeker ook van mijn kant. Ik weet hoe goed hij is. Ik heb hem langere tijd meegemaakt op twee posities. Maar voorzitter, heel concreet begrijp ik van de president dat hij op werkbezoek gaat, meerdere malen. Betekent dat echt dat hij substantieel ruimte maakt in zijn agenda de komende tijd? Want ieder dossier wat komt, zal de minister-president als het nodig is op acteren. Ja. Wat doet hij extra op deze om te laten zien van ja, en dit is me echt alles waard, wat hij straks ook aangaf richting volgens mij CDA en D66, maar is me alles waard om dit gewoon echt heel concreet op te lossen. Want ja, weet je, de complexiteit in het geheel is moeilijk, ja. Maar als je per zaak kijkt, dan is het eigenlijk wellicht best heel concreet gewoon stuk voor stuk op te lossen en af te handelen. Ja. Minister-president. Ja, het is dit en dat betekent ook gewoon in uren, in tijd, nog meer. Absoluut. Maar niet hem in de weg lopend. Dus het is hem ondersteunend. Want anders zitten de twee kapiteins op het schip. Dat werkt niet. Maar er wel voor zorgen dat ik weet wat er speelt. Dat ik in staat ben om daar opvolging aan te geven. Dat ik in staat ben ook in het. En vooral ook er ben op de rol die ik ook staatsrechtelijk moet hebben. Namelijk ervoor te zorgen dat als er op de opvolging van al deze acties problemen ontstaan. Dat er in het kabinet ruzie is, discussie of geld of wat dan ook. Nou, het geld hebben we natuurlijk nu op zich. Maar dan zal je daar nog wat over zeggen. Naar de vraag van mevrouw Verder. Maar goed, toch, hè, ook daar kunnen weer nieuwe problemen ontstaan. Dat ik er dan ben en zeg: jongens, ho, dit was een erekwestie. De kinderopvangtoeslagschandaal. We hebben Groningen. We zouden dit niet meer loslaten. Ik dus ook niet. Dat vraagt ook tijdsinspanning. Dank. Mevrouw Teunissen, want daar kreeg ik net een blik van, omdat ik de heer Stoffer volgens mij wat eerder liet. Maar nogmaals. Voorzitter, die blik was niet. Gelukkig. Dat was niet zo, want ik vind het prima als de heer Stoffer voorgaat. Voorzitter, even nog terug naar die rolopvatting van de premier. En de vraag: kan de premier nog onderdeel zijn van de oplossing? Want dat is volgens mij waar het om gaat. En eerder in de reflectie van de premier heb ik nog niet gehoord wat hij nou specifiek heeft gedaan en wat hij heeft nagelaten. De enquêtecommissie heeft heel duidelijk geconcludeerd: de premier heeft nalatigheid getoond. Niet het kabinet, niet de Kamer. Natuurlijk, ook het kabinet en de Kamer in zijn geheel hebben steken laten vallen. Maar we hebben het over de rolopvatting van de premier. Die conclusie is snoeihard in het rapport van de enquêtecommissie. En mijn vraag is: onderschrijft de premier dat hij inderdaad zelf nalatig is geweest? Dus niet het kabinet in zijn geheel, maar de premier zelf. Minister-president. Laat ik nou gewoon met mijn woorden zeggen, want anders. Ik vind gewoon dat ik onvoldoende inderdaad, en volgens mij zegt de commissie dat, en ik herken dat, onvoldoende het verschil heb kunnen maken. Daar ben ik het mee eens met die conclusie. En ja, ik heb dat al een paar keer gezegd. Mevrouw Teunissen. Ja, voorzitter, maar als de premier het dan er nu mee eens is en hij zegt: ja, ik ga nu ervoor zorgen dat die 50 plannen worden uitgevoerd. Dat is weer een mooie belofte. Maar er zijn heel vaak zijn er pakketten vanuit het kabinet gekomen met nieuwe plannen. Allemaal mooie beloftes die niets hebben teweeg hebben gebracht. Hetzelfde geldt voor de plannen nu zelfs. Waarvan het IMG ook al zegt van nou, de schadeafhandeling, dat roept heel veel verwarring op bij heel veel mensen. Dus op basis waarvan kunnen we nu het vertrouwen hebben dat de premier het echt anders gaat doen dan dat hij heeft gedaan?
Maar er zal altijd discussie blijven over dingen die we doen. Dus dat IMG iets vindt van wat we opschrijven, ook in de toekomst, is dat onvermijdelijk. Er is geen snelweg naar de perfectie om dit op te lossen. Alleen als je terugkijkt, was het niet de snelweg naar de perfectie die er niet was. Er zijn te veel dingen niet gelukt. Dat is het probleem. En een van de dingen die je dan anders moet doen, is dat we in het verleden, denk ik, te vaak hebben gedacht, nou, we werken nog even door, we werken nog even door, dit komt wel goed. Bijvoorbeeld de pauzeknop in 2018, ja, die is toch logisch? Nee, die was achteraf niet logisch. Dan hadden we sneller moeten besluiten om daarmee te stoppen. Dat heeft te veel vertraging opgeleverd in het schade, in de versterkingsoperatie. En dat is zo'n voorbeeld waarvan ik zeg, daar moeten we dan veel sneller in opereren. Dus een van de dingen die ik anders wil doen, en dat doen wij al samen, is veel intensiever met elkaar werken. Niet om hem te controleren, is niet nodig om in de weg te zitten, ja, maar ervoor te zorgen dat we in het kabinet direct bij elkaar zitten met de meest betrokken mensen als de dingen niet goed gaan. Zoals ik dat ook doe op dit moment, denk ik. En ook dat zal niet allemaal zonder problemen verlopen op kinderopvangtoeslag. Mevrouw van der Plas, BBB. Dank u wel, voorzitter. De minister-president zei zo even 1963, hè, het bracht ons iets moois. Maar ook in 1963 is er gewaarschuwd voor bodemdalingen. En dat is gebeurd door de heer Meiborg, ook wel Willem Beton genoemd. In 1963 is er al voor gewaarschuwd. Volgens mij zelfs nog iets eerder. Maar daarna, de heer Meiborg is verketterd door de NAM. Is een geheim onderzoek uitgevoerd door de NAM, Nederlandse Aardoliemaatschappij destijds, die de conclusies onderschreef van de heer Meiborg. Maar het was een geheim onderzoek, het mocht niet openbaar worden. En ondertussen is de heer Meiborg compleet de grond ingetrapt. Pas later kwamen er meer vragen en in 1971 heeft de heer Terlouw, zeer gewaardeerd oud-Kamerlid, hier ook vragen over gesteld. En zo ging dat, al die decennia ging dat door. En eigenlijk was altijd wel, dus als we even teruggaan naar de 1963 tot en met nu, praten we over 60 jaar, is gewoon bij alle regeringen en zeker ook bij deze kabinet Rutte tot en met 4, is het gewoon bekend. En dan moet u tot de vraag even. Ja. Dan luister ik hier al de hele dag naar al die dingen. En dan denk ik van, maar dit kan toch niet waar zijn, minister-president, via de voorzitter. Dit kan toch niet waar zijn dat we het nu over de afgelopen aantal jaren hebben gehad. En dan denk ik, en heb ik gisteren ook genoemd, is er niet gewoon een hele grote systeemfout in onze regering, waarin ambtenaren ook maar zo kunnen besluiten om geen informatie te delen. En we hebben het over een cultuuromslag, maar dat is toch veel te licht om dat te zeggen. Dank u wel. Er is toch gewoon structureel iets fout in ons systeem ten opzichte van onze burgers. De minister-president. De commissie adviseert niet ik kom zo op de bredere vraag, om als het gaat om de aardgaswinning het systeem om te gooien. De commissie zegt dingen moeten wel anders. En daar komen we, dat is ook onze reactie met de 50 punten. Maar bijvoorbeeld discussie, nogmaals, niet de kern van de vraag van mevrouw van der Plas, maar hij raakt eraan. De discussie over schade en versterken in één hand of niet. We maken de keuzes die we maken. Maar dat is niet per se het systeemprobleem op dit moment. Het probleem is wel dat in dat systeem IMG, en dat is dus bestuursrechtelijk, dat wel leidt dat de burger tegenover de overheid komt te staan. Daar willen we zoveel mogelijk vanaf. De bredere vraag van Van der Plas gaat over, komen signalen wel boven? Is er niet, zo versta ik haar vraag, iets mis in de overheid dat blijkbaar dingen kunnen doorgaan en dat ze niet bekend worden? Er zijn natuurlijk nu twee voorbeelden van hier, dat blijkbaar toch bepaalde informatie misschien wel gemeld aan de minister, maar die zegt in het verhoor, in ieder geval zegt mij dat niks, of een andere keer niet gemeld. En überhaupt te veel intimiteit tussen een departement misschien en een bepaalde sector alleen. En hoe zou je dat anders moeten doen? Daar zal ook Velbrief zo nader op ingaan. Ik meen oprecht, en ik doe dit nu een tijd, dat het ideaal van Thorbecke, namelijk de overheid bestaat uit politici die gekozen zijn, die verantwoording afleggen aan de Kamer, die op basis van de vertrouwensregel functioneren. En dan is er een ambtelijk apparaat, wat in principe politiek kleurloos is. Mensen mogen stemmen, et cetera, maar in principe formeel politiek kleurloos is. Die wordt vertegenwoordigd, die het werk doet, zodat die politici de toezeggingen wat zij willen ook kunnen waarmaken. Waarbij eigenlijk achter
veel meer vermijden. Dus ook geen ambtenaren zitten formeel. Ze zijn er natuurlijk, duizenden gelukkig, die dag en nacht voor dit land werken. Ik denk dat dat systeem bazaal in Nederland goed functioneert. Daar ben ik echt de afgelopen jaren alleen maar meer en meer van onder de indruk geraakt. Dus ik zie niet een fundamenteel systeemprobleem. Wat ik wel zie op een paar punten, zeer ernstige, en de kinderopvangtoeslag daarvan natuurlijk de grootste. Deels ook in de wetgeving gelegen, kun je ook niet altijd ambtenaren verwijten. En dan moeten wij ervoor zorgen dat we de goede maatregelen nemen. En ook het ambtelijk apparaat beschermen. Ook eerlijk gezegd tegen onszelf, want ambtenaren kunnen zich ook niet openbaar verdedigen. Terug naar haar vraag, dus ik denk niet dat er een fundamenteel systeemprobleem is. Ja. Mevrouw van der Plas. Nou ja, dan ga ik even daarop inhakend. Ga ik dan ook even, minister-president noemde het zelf al, het kanaaldrama Almelo de Haandrik. Mm-hmm. Wat al jarenlang aan de gang is. Jaren, ik heb net even gekeken, gegoogeld. Als je googelt op kanaal Almelo de Haandrik krijg je 26.000 hits. Er zijn vele artikelen over geschreven. Er is een televisieuitzending over geweest. Er zijn brieven hier naar twee ministers gegaan. Mm-hmm. En hier zegt de minister-president, ik heb geen idee waar dit over gaat. Dat noem ik een systeemfout. Nee. Dat noem ik een systeemfout, voorzitter. Dat mag de minister-president geen systeemfout vinden. Ik noem dat een systeemfout, omdat hier exact hetzelfde gebeurt, op kleinere schaal weliswaar, dat mensen jarenlang bezig zijn om bij de overheid gehoor te geven, in dit geval in Almelo verzakkingen van huizen vanwege het werk aan het kanaal, jarenlang tegen betonnen muren oplopen, geen gehoor krijgen, geen vergoedingen krijgen, moeten bewijzen dat het daardoor komt. En uiteindelijk, nu langzaam, daar komt het ook duidelijk. Ik vind dat een systeemfout, dat is een cultuur die is ontstaan, die al heel lang duurt en wat gewoon strak anders moet. Dan moet echt een 180 graden draai plaatsvinden. De minister-president. Het feit dat ik het niet weet is niet systeemfalen. Want in de departementen spelen heel veel belangrijke zaken die ik niet weet en ook niet hoef te weten op het moment dat ambtenaren en politici en het kabinet druk bezig zijn dat op te lossen. Het is niet zo dat ik alwetend alles moet weten. Ik werd ermee geconfronteerd door journalist Jair, vorige week vrijdag inlopend bij de ministerraad. Ik zei Jair, heel eerlijk, ik weet dit niet. Ik weet het gewoon echt niet. Ik ga het uitzoeken. Ik kom er morgen, staat hij er fantastisch, ongetwijfeld, vrijdag ongetwijfeld weer. Ik ben het nu aan het uitzoeken, maar nu dit debat. Dus morgen ga ik daarmee verder, wat er precies aan de hand is. Het feit dat ik het niet weet, is geen systeemfalen. Het kan zijn dat er in het onderwerp zelf, maar daar moet ik eerst zelf meer van weten. Dat weet ik nu gewoon niet. Ja, tot slot, mevrouw van der Plas. Nou, als ik Vijzelgracht Noord-Zuidlijn Amsterdam noem, dan weet iedereen in Nederland waar het over gaat. En het ging over enkele huizen. Mensen zijn binnen 2 jaar vergoed. Het was opening NOS-journaal toen mensen uit die verzakte huizen weer terug konden keren naar hun appartement. Ik vind dat de minister-president, ik heb dat hier al vaker aangegeven en vaker gevraagd, waar is de minister-president? U bent de leider van dit land. U moet gaan zorgen dat dit land weer geleid wordt. En ik hoor hier in de woorden van de minister-president net wel een soort van zelfreflectie van dit moet ik ook beter gaan doen. Dan is mijn slotvraag in dit interruptiedebatje in ieder geval. Want de minister-president zegt eigenlijk in dezelfde adem, ik kan de mensen in Groningen niet om vertrouwen vragen. Het vertrouwen is moeilijk te herstellen. Maar hoe gaat de minister-president er dan toch voor zorgen dat de mensen in Groningen hem wel vertrouwen? Dank u wel. Want je kunt niet werken met mensen, en dat zijn er veel, je kunt niet met mensen werken die de minister-president niet vertrouwen. Want dan zie ik die samenwerking, die zie ik niet heel goed verlopen. Daar, mevrouw van der Plas, ga ik trouwens echt schorsen, want we hebben ook nog een beediging. En dan gaan we gewoon daarna weer verder. De minister-president. Want ik zie voorzitter, steeds meer mensen weer opstaan. Onze baan van het een komt weer het ander. Dus ik wil ook aan de leden vragen om echt kritisch te zijn. Of je echt nog een vraag over dit onderwerp wil stellen, dan is die gelegenheid er na de schorsing. We gaan eerst nog beedigen. Dan hebben we nog een 2 minuten debat. Dan gaan we nog stemmen. En daarna gaan we weer verder. Ja, maar ook even selectief zijn wil ik aan de leden vragen. De minister-president wil ik ook vragen om korter te antwoorden. Ga ik doen. Excuus. Dat doe ik nu meteen. 1. Onze banen allemaal is all about leadership. En de mijne natuurlijk voorop.
geen discussie over. En ik heb daar een hele strakke opvatting over. En die is misschien niet altijd precies degene die mevrouw van der Plas heeft. Maar ik heb een hele duidelijke rolopvatting en ook hoe ik mijn leiderschap invul. En nogmaals, specifiek over wat daar gebeurt, ben ik aan het uitzoeken, omdat ik die vraag kreeg. Ik vind het niet schadelijk als ik dat niet al weet. Want ik hoef niet alles te weten als er, ga ik nog steeds vanuit, goede opvolgingen wordt gegeven. En als het gaat om Groningen, heeft mevrouw verder net geantwoord. Op dit moment is het niet, vind ik het niet gepast om te zeggen vertrouw mij. Ik vind het nu gepast om ervoor te zorgen dat we aan de slag gaan met wat er ligt. En ik heb ook tegen mevrouw verder gezegd dat ik hoop dat over tijd dat zal leiden tot enig herstel van vertrouwen. Dank u wel. Ik wil de heer Boutkamp niet afraffelen, dus hij krijgt als eerste het woord na de schorsing. Dus ik ga hem nu niet meer het woord geven. Even voor de agenda. Ik schors tot 3:05. Dan starten we met de beëdiging van een nieuwe collega. Dan is er waarschijnlijk nog een 2-minuten debat en een korte stemmingen. En daarna gaan we verder met dit onderdeel. Ik schors tot 3:05.